Hoe de hele wereld verdwijnen daarom 4500 banen. In Nederland gaat het om 1400 arbeidsplakken. Philips Drachten is een financieel zoene vestiging en wordt zo goed als wis net troffen. Nou, die kans is bijzonder klein, want het is de bedoeling om te gaan besparen op wat wij noemen even overhead. Hè. Dat zijn ondersteunende functies en dan vooral op stafniveau. Er vallen vooral ontslagen op de haatkantoren van Philips. In Drachten werken ze wat 2000 mensen. Ze produceren en ontwikkelen skeerapparaten. En de vestiging rint heel goed, zo weet het vakboen. Ik ben optimistisch over Drachten. Ja, goede fabriek, staat er goed voor. En ik denk ook dat Drachten zeker voor de komende jaren een heel goed perspectief heeft. Er is de laatste jaren bot investeerd in Philips Drachten. Er is hier nou zelfs een complete productielijn uit China. Het bedrijf is dan ook net van doel om de productie naar oren plakken te verplaatsen. Het zal heel bijzonder zijn, want eigenlijk is juist gebleken dat ook met name door de productiviteit hier in Nederland en door ook niet te ver van de klant af te gaan zitten, dat hier goedkoper en beter kan dan in andere delen van de wereld. De komende 2 jaar wordt duidelijk waar de klappen correct vallen en of de voor Drachten nog groei mogelijk is.